boodschatten mensen. Dit is de maand van oktober. Nou, eerst ga ik zeggen voor alle boodschatten mensen. Jullie zijn echt lieve mensen. Maar daar is één boodschatter, ik weet het niet als de persoon is echt boodschatter. Maar de vrouw is een mental case. Is een man of een vrouw. Mental case. Oké? En deze vrouw doet criminal dingen omdat ze zit met in een organisatie waar ze heeft access om dingen te doen, mensen te liggen onderuit de tafel te betalen. Dames en heren, criminaliteit is in Nederland en het is doorgebroken door buitenlandse mensen. Oké? En deze buitenlandse vrouw zit in een corporation institution, is either a recruiter of ze zit in een gemeente of wherever. Maar ze hebben een professional baan dat ze gebruik maakt in de verkeerde manier. Oké? Dus, here we go. Deze boodschatter, man of vrouw, heeft betaald een jonge man vanuit het buitenland in Nederland te komen om een afrekening te doen. Oké? Dus ze geeft deze man contractual overeenkomst om werk in Nederland te komen. En in de tussentijd iemand leven te bereven. Oké? Om iemand de dood te krijgen. Oké? Deze vrouw of man, whoever deze boodschapperperson is, betaalt en hun moordenaar in Nederland te komen om een steenbok leven te beroven. Oké? Alright? Want mevrouw, je denkt dat ik speel. Ik speel niet. Oké? Als ik pak een dek en de informatie dat moet uitkomen, ik heb tegen jou gezegd vanaf 2012, bak de F op. Maar je luistert niet. Nou, deze vrouw betaal een uurmoordenaar uit de buitenlanders om in Nederland te komen om een steenbokvrouw leven af te rekenen. Oké? Hier, deze vrouw doet alles en wat om de steenbokvrouw in de problemen te komen, in de gevangenis te gaan, zodra de mensen zal haar informatie, haar data, haar asset overnemen. Deze vrouw ging echt naar de laatste punt. Maar mevrouw, je komt in de gevangenis terecht, oké? En de leer dat je hebt verbruikt, de politie gaat de leer en de waterman opnemen. En weet je wat het is, mevrouw? Ik ga zorgen dat de waterman hier uitkomt en jij gaat je kamer even kleren, alleen met jezelf. Dames en heren, voor de rest van jullie steermens, boodschappen mensen, je komt tegen een steenbokman. Deze steenbokman is rijk. Ik zie dat als je bent begonnen met een relatie met een steenbokman, deze man blijft in je leven voor een hele lange tijd. Moeilijkheid, financiële moeilijkheid voor een Leo person. Een Leo person is nou in conflict, om heel veel geld terug te geven. Dan hebben wij een situatie waar een jonge dame, een tweelingdame met heel veel geld even gaan terugbetalen. Een eind is eer voor een crave, want het geheim van een crave is nou uit. Een crave krijgt papier, omdat deze boodschapvrouw gaf mensen some sort of a work connectie, is kind of a recruiter, recruit mensen vanuit het buitenland in Nederland onder de mensen naam en informatie. Ze wordt gepakt met de crave. Als mensen nou zien hoe een Leo is in Nederland terechtgekomen en Leo had gehoopt om some sort of a geluk en Leo zegt dat de steenbokman was zijn vader en mensen recognize het is niet waar. Steenbokman is niet van de hoogte. Mensen nou recognize dat een crave, een brief gestolen, een crave is a false person. Een crave buitenlandse person is a false person. Die wordt opgepakt en in de gevangenis gezet. Jezus Christus. De overheid gaat some sort of a document aan een weeskul person geven. Een weeskul person die probeert some sort of a government aanvragen, overheid aanvragen of aanvragen van de overheid te krijgen is een nee. Some sort of a brief. Nou, mensen weten hoe een Scorpion couple of een Scorpion kinderen komen aan heel veel geld. En mensen is nou van op de hoogte wat de mensen zat om te doen.
Dus deze boodschattenvrouw probeert some sort of a chaos voor een Steenbok person, om een Steenbok person te laten zien als ze vals is, zodat ze kunnen opgepakt naar de gevangenis en ze vallen in hetzelfde gat wat ze hebben. De Steenbok vrouw even laten lopen. Een vrouw wordt opgepakt samen met een waterman, omdat mensen is nou van op de hoogte, de overheid is nou van op de hoogte dat de boodschattenvrouw recruit deze mensen. De boodschappenvrouw recruit een weeskal, recruit een kreef, recruit een Leo. De Leo wordt opgepakt omdat mensen recognize dat de Leo is niet de eigenaar, is het niet de identity dat de Leo gedragen is niet voor de Leo. Deze boodschappenvrouw heeft heel veel illegal aliens in Nederland getrokken en nou de overheid is nou van op de hoogte wie deze mensen is en wat deze mensen zitten om te doen. Een oplossing komt voor de kind of een Steenbok person, omdat het heeft mee te maken met de kind van een Steenbok person dat is vermist. Mensen nou recognize dat jullie boodschappenperson was achter de vermissing van de Steenbok vrouw kind. Je bent een evil, fucking evil bitch. Zo, geluk is hier voor een stiermaak of Steenbok man. Deze stiermaak of Steenbok man krijgt een nieuwe start, omdat mensen is nou van op de hoogte dat jullie boodschappen mensen zat deze man te blokkeren. Een eind is hier of some sort of a false situatie wat jullie boodschappen mensen zitten te doen op je werk. Jullie boodschappen mensen conflicts met een Leo en een kreef, een groot beoordeling op de workfloor over wat je zit onder de tafel om te doen. Een vriend houdt of een situatie omdat mensen is nou van op de hoogte en direct recognize dat jullie boodschappen mensen gebruik mensen met zwakke mensen om je fraude en je criminal activities uit te voeren. En de rechter gaat laten iemand daarvan af. Vrede komt binnen omdat de waarheid van de kreef is uit. Een scorpion krijgt de eind voor een situatie. Een scorpion gaat zijn eigen kinderen beschermd. Een Steenbok gaat zijn kind beschermd door de fraude wat jullie zitten om te doen voor jaren. En andere mensen betrokken in de fraude activity dat jullie zitten voor jaren om te doen. Is één ding, hè, dames en heren. Boodschappen, Steenbok mensen, dat hebben vuur in ze, moet je echt niet bij. Je kan Steenbok mensen dat lukt, omdat die zijn veel minder, maar Steenbok mensen dat hebben boodschappen in ze of ovio's. Geluk is hier voor een Steenbok man. Een Steenbok man, de conflict is nou over. Een Steenbok man krijgt zijn geld terug. Mensen nou recognize dat een kreef aan de waarheid niet gesproken. Een familie aan de waarheid niet gesproken. En een Steenbok man krijgt zijn geld terug. Een Steenbok man recognize dat zijn familie had de waarheid niet gesproken. Heel veel van jullie verlaten vriend achter. De geheim van een kreef is nou uit. De overheid stapt in en heel veel mensen krijgen some sort of a brief. For some sort of a fraud that ze was allebei connected met. A scorpion come out of a situatie van vacant door dat de mensen recognize dat deze mensen was gewoon gepakt om dat te doen. Oké, dus we hebben de energy van diefstal. Oké. De 5. Er is heel veel emotie, beoordeling aan een Leo-vrouw. En de eind voor een Leo-vrouw. Een Leo-vrouw wordt van haar werk ontslagen, direct op voet. Een Leo-vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek en is van haar werk echt ontslagen van haar werk, omdat mensen is nou van op de hoogte wat een Leo-vrouw heeft gedaan. Dus ze wordt van haar werk ontslagen. Dames en heren. De 2 eerste week is de week van de weeskal. En de 2 eerste week is de unknown. Reizen en gebruik de zware om de fog even te clear. Oké.
Dan hebben wij de tweede week van de Scorpion Season en de energie. De derde week van de Scorpion Season kom je achter met heel veel access van je moet aan jezelf werken, je moet aan je karma's werken. Whatever this issue, de situatie is, dat jullie moeten aan jezelf werken en aan je karma werken. Oké, ik ga zeggen namaste, tot volgende keer.